Het leuke met de Limburgse lintjes is dat we met heel veel smoesjes werken. Iedereen zit in het complot, zo ook hier vandaag. We gaan naar Mart Krippenberg. Hij krijgt een lintje van ons, een Limburgs lintje. Maar we doen alsof we voor mevrouw Giele komen, want zij is jarig. En ze zit hier achter. We weten al dat we door de poort heen mogen. Hartstikke idee, daar gaan we. Goedemiddag, hallo. Ja. Zit een complot, zit een complot, zit een complot. Kijk, goedemiddag. Waar is de jarige? Mevrouw Giele, dag. Even leuk, kijk hier op televisie L1. Van harte gefeliciteerd met uw verjaardag. Ja, hoe jong bent u geworden? 66. 6 keer 11. Ja, nou van harte gefeliciteerd. En daarvoor zijn we ook om uw verjaardag te vieren vandaag. Oh, zo. Ja. En dat is waarom? Ja. Voor de verjaardag. Voor de verjaardag, want u heeft hier de lintjes op. Dat is wel heel erg bijzonder, ja. En kijk eens, een lekkere vlaai. Wie bent u, meneer? Ik ben haar broer. U bent haar broer? Ja. Mart. Mart. Ja. Oké, en u bent hier op visite om lekker de verjaardag van uw zus te vieren? Ja, en een lekker stuk vlees eten, want dat smaakt heerlijk. Ja, nou, hartstikke, ja. Hartstikke goed. Ja. Even kijken. En ja, u woont ook in de buurt ook, of niet? Ik woon hier in Kessel, ja. Ja? Ja. Bekend in Kessel bent u, denk ik, hè? Ja, een beetje wel, denk ik. Doet u veel, doet u veel hier voor de gemeenschap? Ik doe veel op muziekgebied, ja. Ja? Ja. Oh, u bent ook van de LVK ook, of niet? Ja, Ja. daar ook, ja. Oké. Ja. En ja, wat even een leuk verhaal dit. En wat doet u nog meer? Wat niet? Nee, ik ben met pensioen, maar ik doe wat aan vrijwilligerswerk en zo. Ja, nou, hartstikke leuk. Ja, we zijn natuurlijk helemaal niet voor de verjaardag van uw zus hier, hè? Nee. We zijn voor u vandaag hier. Leuk. Ja, want even kijken, wie heeft u opgegeven? Ja, u zit ernaast, dat is heel fijn. Want wij zijn hier in Limburg, gaan wij van zuid naar noord en noord naar zuid om Limburgse lintjes uit te delen. Voor mensen die iets meer doen dan de rest. Oh. En u bent opgegeven Mariet, Ja. zijn zus. door uw zus. En waarom heeft u hem opgegeven? Omdat ik vind dat hij zoveel doet voor mensen. En vooral voor zorggroepen, zoals in Heel. Ja. En dan gaat hij 2 keer per week een hele middag zingen. En ja, hij is altijd bezig voor anderen en met muziek en mensen verbinden. En dat vond ik dat er wel een lintje op verdiende. Ja. Applaus geven. Ja. Ja, toch. Nou, mooi.